het doen? We zijn een soort van schule ontwang. En waar gooi je dan mooi? Maar ik weet nog niet echt hoe het ziet. Als ik die een hintje aan, dan kun je het thema zetten. Oké. Van mij, maar misschien. Maar wat zou het wezen? Een theekop. Hij is goed. Hij kan ik fluiten. Een theepot. Het is een ketel die fluiten kan. Een ketel. Een fluitketel. Hij stond gooien met een fluitketel. Ja, En vertel eens, hoe gaat het? goed. Want hoe maakt het precies? Nou, je moet hem bij dat ding weer zijn verkens houden. Met het handvat, moest hem een beetje rustig gooien. En dan moet hij zo dicht mogelijk bij de verfpot komen. De eerste van elk team. Ja? Die pakt zijn curling. Pakt zijn curling. En die mooi gooien. De pion en zo dicht mogelijk erbij gooien. Maar ik kan je wat zeggen, hè? Jawel. Het ben ik geen curlings. Dit ben wel curlings. Ja, dit ben een heel oren ding. Dit ben echt uit Zweden. Nou, maar misschien dat merkje zit er nou op. Maar ik zet er altijd thema in. Oh nee, dit BK, maar komt echt uit Zweden, toch? Maar dit werkt perfect. Ga je heel even oefenen? Nou, ik nog net, maar dat hangt wel in. Maar het gaat perfect, maar even opletten hoe hard de band dat doorgaat. Verder groot. Dik van hier en Björn aan de linkerkant. Heel goed. Maar het kopje is zo dom. Wat wie is toch correct om te doen? Om het Gooien. Nou wist net wat stond maar wie. nee. Dat kopje steeds zo ver gooien. Maar nou zien wij daar even met de camera, die is mal. Ja. Helemaal. Wist toch zo'n woesteling? Nee. Scheidsrechter, hoe is het niveau? Het is beter dan mijn niveau, mag ik zeggen. En ik ben senior en dit ben junioren. Maar die had toch al betere controle over het geheel. En daar zitten nieuwere technieken tussen. Ja, zeker. Een soort effect, hè. En dan ben ik de scheidsrechter, maar de hulpscheidsrechter die bepaalt er. Hè. Ik zei, mooi lezen lid. Die zei, nee, wij zetten hem wel. Dus ik heb hier niks te vertellen. En dan zou ik in je thuis niks te vertellen. Dus dat komt daar goed uit.